Nou, bij Heem en Heerlen hebben we vandaag Mirjam Jonge te gast. Mirjam, goeiedag. Wat leuk dat je er bent. Ja. Hoe is het met je aan het begin van dit nieuwe jaar? Ja, fris en fruitig. Helemaal opgeladen voor weer van alles te gaan doen. Ja, dat is hartstikke mooi. En we staan hier voor een groot compliment aan het hele centrum. De prachtig opgeknapte panden aan de achterkant van het Corrie Center. En je bent volgens mij nog meer van plan. Dus we dachten, voor Heem en Heerlen is het misschien eens goed om Mirjam te vragen van, überhaupt je drive om dit mooie werk te doen en nog voor te zetten. En de bedoeling, dus misschien kun je het een beetje toelichten. Ja goed, we hebben deze panden natuurlijk jaren geleden gekocht in een hele slechte staat. En dan kun je een paar dingen doen. Je kunt het laten verloederen en wachten tot je de vergunningen en alles voor het hele gebied in orde hebt. Of je begint gewoon. Dus we zijn hier begonnen met opknappen. De panden komen gewoon in de verhuur of in de verkoop. Dat is een beetje afhankelijk van hoe de markt in elkaar zit. En dan gaan we gewoon om de hoek verder. Dus dit pand is het volgende aan de beurt. Daar willen we eigenlijk in de oude luister herstellen. Mooi. Dat is ooit in 3 fases gebouwd. Dus de tweede en de derde fase die willen we er weer van afhalen. Ja. En vervolgens gaat Wonen Zuid een heel nieuw complex realiseren om de hoek. Dus het was al een groot project en het wordt eigenlijk alleen maar groter. En alleen maar mooier. My god, je hebt zo bijna de hele binnenstad onder je hoede. Nou, dit stukje in ieder geval. Dit stuk. Ja. En daar heb je volgens mij de handen ook wel aan vol. Ja, toch wel. Maar ik heb een leuk team. Hele enthousiaste mensen om me heen. En die vinden het ook leuk om aan deze kaart te trekken. Want je ziet gewoon iets moois ontstaan en dan heb je daar ook voldoening van. Ja, dus het voordeel is ook dat je het niet alleen moet doen, maar goede mensen om je heen hebt. En samen met die goede mensen meters maakt voor onze mooie stad. Ja, precies. We gaan eens wat korter bij kijken of we wat meer details kunnen zien. Hartstikke leuk. Prima. Oh, hier wordt ook al flink gewerkt. Hoi. Ja, we zijn nu de panden aan het afwerken met vloeren. Ja. Zodat ze helemaal verhuur klaar zijn. Ja, wat chic. Ja. Hoe oud zijn deze panden ongeveer? Geen idee. Geen idee. Dat was een goede vraag. Die moet je niet meenemen. Dat weet je niet. Maar je zou toch zeggen zo'n jaar of 100? Ja, ik denk wel jaren 20, 30 zal het zijn. Ja, leuk. Ja. En je voelt het dan ook meteen de sfeer, hè? Ja, weet je, die hoge plafonds, allemaal die mooie details. Ja. Weet je, dat soort dingen hier, die tegeltjes die hebben we helemaal hersteld. Ja. Want dat hoort er gewoon bij, Ja, klopt. Ben je weer terug in Oud-Heerlen? Ja, inderdaad. Ja, wat leuk. Mirjam, jij hebt het druk. We mogen blij zijn dat we je even hebben kunnen strikken. Wij gaan dadelijk nog naar de Akerstraat, waar Guus ons een hele hoop tekst en uitleg gaat geven. Ja, in ieder geval een heel groot compliment wat je allemaal voor de stad doet. De meters die je maakt met jouw team, daar mogen we apen trots op zijn. Dus nou, dankjewel. Die veer en schouderklop is dik verdiend. En we gaan dadelijk nog even kijken op de Akerstraat, want volgens mij valt daar ook nog heel veel te zien. Ja, daar kan Guus wel wat leuke dingen over vertellen, denk ik. En ga zo door, dankjewel. Dat zal ik zeker doen. Fijne dag. Alsjeblieft. Merci. Hoi. Kom er even bij. We hebben onze wandeling vervolgd met Guus de Bok, de makelaar voor Mirjam. Jij bent er ook hartstikke druk mee. Inderdaad. Guus, leuk dat je meewerkt. En wat ons natuurlijk ook interesseert, behalve dat de panden allemaal mooi worden, wat komt erin? En daar kun jij ons mogelijk iets over vertellen. Ja. Hoe staat het met de invulling van het onroerend goed? goed? Best goed. Hè? Het heeft een tijdje leeg gestaan, maar het is er nou helemaal opgeknapt. Dat heeft iedereen gezien.
We zijn heel blij met de resultaten die we tot nu toe bereikt hebben. Dat doe ik overigens samen met Horeca Huis Limburg en die Kronenberg wil ik wel even benoemen. Ik doe dat niet alleen. Oké. We zijn samen met het makelaarsteam. Ja. En in collegialiteit hebben we ervoor gezorgd dat op nummer 15 een Italiaans restaurant is gekomen. Oké, Misschien kunnen we dat dat... groot, hè? Heel groot. Ja, misschien kunnen we daar ook even binnenkijken, zou wel leuk zijn. Ja, leuk. Draait heel erg goed. Oké. Ontzettend lekker eten. Hier zoeken we nog een huurder voor. Fantastisch pand. Gaan we dadelijk even naar binnen. Is dit de oude sigarenzaak? Ja. Van Dekkers? Van Dekkers, ja, met Peuts interieur. Je weet niet wat je ziet. Ja, jij zal misschien een keer binnen zijn geweest, maar ik denk heel veel mensen niet. En het is echt een pareltje voor de stad. Ja. Ja, Nou, pareltjes, daar houden we van. Daar houden we van, Harold, ja. Ja. Dan hebben we hier op nummer 11, daar komt een speelgoedzaak die eerst op de hoek zat. Oh, naast het gemeentehuis, de Lappenmand geloof ik. Ja, die gaat hier naartoe. Oh, leuk. Ik denk dat we hier nog niet binnen kunnen kijken, want zij is nog wat dingetjes aan het verbouwen. Ja. En dan nummer 9, daar gaat de Quiet naartoe. Oké. Meteen daarnaast is dat. Meteen daarnaast gaan we dadelijk denk ik wel eventjes ook binnenkijken. Ook dat mooie oude pandje eigenlijk, hè? Ja. Eigenlijk allemaal oude objecten en oude luisteraars stelt. Ja. Ik krijg daar heel veel positieve feedback op en dan zie je ook dat die verhuur gaat lopen. En als laatste hebben we dan Bijsmans. Ja, dat kent iedereen. Begin je al met je mond. Ik zie je lippen al tuiten. Zouden we daar misschien dan ook eens een kijkje kunnen nemen? Ik heb de sleutel bij me, dus ik ga gewoon naar binnen. Dat is wel een wens die uitkomt. Weet je, Road Back to Memory Lane. Ja, leuk. Dus, dat gaan we gewoon even niet doen. alleen voor ons, maar voor heel veel mensen. Zal Ja, ik denk het wel. Ja, leuk. Het is wel grappig, hè, want dat krijgt af en toe wat rugbereid en dan staat het in de krant. Mensen sturen me gewoon mailtjes van doe je best, verhuur het, want ik wil weer naar de kroeg. Ja, en die mensen hebben gelijk ook. Ja, tuurlijk. Het is een icoon voor Heerlen en het is gewoon jammer dat al jaren dicht is. 1722 prijkt op de gevel. Dus dat moet ingehaald worden. Dat moet ingehaald worden. Maar dan gaan we dadelijk even naar binnen. Gaan we doen. En nou wil ik eigenlijk wel eens dan bij die Italiaan gaan kijken, bij de sigaren. Zo. In principe, wat je kan laten zien, daar zouden we graag een kijkje willen nemen. Ja. Dus, zullen we bij de Italiaan beginnen? Kijken of die op is. Leuk. Hoi, ik ben Roel. Ik ben Robert. Hoi Robert. Aangenaam. Nou, jij bent hier pas gestart in een van deze mooie panden. En we zijn natuurlijk benieuwd hoe het je de afgelopen weken afgegaan is. Ja, klopt. Wij zijn sinds 4 oktober open. Ja. Dus kleine 3 maanden. Ja, mooi. Dat is goed gegaan tot nu toe. De boven verwachtingen. Ja. Het loopt goed. Wij doen ons best. De mensen komen terug. Daar zijn er nog de positieve geluiden. Ja, leuk. Dat het alleen maar goed is. Mooie sfeer. Dus ja. wij zijn tevreden tot nu. Mijn broer en mijn schoonzus wilden komen eten, maar ze konden niet aanschuiven. Alles was bezet. Dus dat lijkt betere reclame kun je niet hebben dan, denk ik. Nee, dat klopt. Vooral vrijdag en zaterdag zien we wel dat hier enorme drukte is. Weekend is druk in de stad. Kijk, zondag valt de reuze mee, maar vrijdag en zaterdag zitten wij toch gauw tegen de 90 tot 100 man. Netjes. Vanaf 5 uur tot uur of half 11. Ik zag achter een mooie oven staan. Ja. Misschien kun je daar wat over zeggen, want zeker. Jij weet er misschien iets vanaf. Ik weet iets vanaf. Oké. Robert, is dit een speciale oven of Wat staan we voor? Wij staan voor de Napolitaanse oven. Dat is een oven uit Napels. Oké. De extra uit de Napels laten komen voor Napolitaanse pizza. En een Napolitaanse pizza, dat is anders dan andere pizza's? Dat is anders. Het zit hem in het deeg door de 48 uur fermentatie. Oké. Dan krijg je de dikke rand en een vluchtige deeg. En dat kun je in iedere oven bereiden, alleen maar je moet een bepaalde temperatuur hebben. Maar het belangrijkste is komen proeven natuurlijk. Het belangrijkste is komen proeven. Ja, wat mooi. Nou, dankjewel dat je even tijd voor ons vrij wilde maken. Ja, nog heel zeker. veel succes met... Ja, helemaal nieuw, maar je nieuwe zaak zal ik maar zeggen. Ja, zeker. En ik kom binnenkort eens proeven naar die Napolitaanse pizza, want zeker. Dat staat mij wel aan. Dankjewel, tot ziens. Oké, dankjewel. Hoi hoi. Nou Guus, we zijn hier alweer in het volgende pareltje terechtgekomen. En eerlijk is eerlijk, ik heb hier wel eens foto's van gezien, maar ik ben nog nooit binnen geweest. Vroeger ook niet? Nee, ik heb nooit gerookt. Maar oké. de oude sigaren...
sigarenzaak met interieur nog van origineel van Peuts? Ja, het schijnt zo te zijn. Hè. Heel fijn snijwerk en lambrisering en een kasten verwerkt. En je hebt hier die rookkamer. Het schijnt allemaal van Peuts te zijn. Ja. Super mooi, willen we ook behouden. Mag nooit verdwijnen. Ja. We zoeken hier een huurder bij. Ja. Circa 65 vierkante meter is het op de beganing. Maar wat is dit dan nog hier? Ja, ik ben hier vroeger wel eens geweest, maar ja, ik ben nog een beetje jonger dan jij, dus ik kan me dat eigenlijk bijna niet meer herinneren. Maar volgens mij was dit vroeger de rookkamer, noemden ze dit. Oké, vandaar ook zo hoog of zo? Ja, je hebt hier zo'n galerij in de bovenzijde, ik kan er omheen lopen. Wat leuk. Ontzettend gaaf. Er zit een koepel op, dus je hebt daglichttoetreding. daglichttoetreding. Dit is echt wel een ontdekking hoor. Ja. Ja, ga dit eens bouwen, zeg ik altijd. Dan weet je niet wat je... Ja, dan ben je ontzettend veel geld kwijt. Ja. En hier ligt het eigenlijk voor natuurlijk iedereen, hè? Ja, zelfs de schoolmeesters in de klas. Hè. Ja, dus, ja. Dat is een waarheid, man. En tijdens de vergadering werd ook gewoon gepaft. Dus wat dat betreft. Oh, wat mooi is eigenlijk. Ja, dus je hebt de vaste trap omhoog, kan je hier helemaal rondlopen. Ja. En dan kan je ook nog de bovenwoning in. Okay. Wil ik jullie eigenlijk ook wel even laten zien, want er zit een fantastisch dakterras op. Leuk uitzicht. Prachtig uitzicht op de stad. Mijn god, Guus, dit is wel een uniek uitzicht over de stad. Ja. Over een stukje oeroud Heerlen, zou ik bijna zeggen. Ja, ik hoop dat ik niet te veel gezegd heb. Ja, je ziet de Pancratiuskerk, je ziet het Glaspaleis. Achter zie je nog delen van het Maankwartier. Ja, dit is Heerlen in één oogopslag. Ja, maar hier echt gewoon oud Heerlen. Ja. Zoals het er misschien 100 jaar geleden ook al bij stond. Ja, klopt. Wat chic. Want we kijken hier op de daken van Bijsmans. We kijken hier op de daken van 11 en 9. Hè, dus die dus al ingevuld zijn. Ja. En dan krijgen we 13 en dan krijgen we 15, waar we net waren bij Robert. Mooi. Ja, dit is een ontzettend groot gebied. Ja. En, uniek? Ja, het is echt uniek in haar soort. Je hebt een mooie doorsteek via de Plaarstraat richting de Achterom, Moorhoek. ja. Of richting het Pancratiusplein natuurlijk. Ja, mooi. Ja, we zoeken hier eigenlijk gewoon iemand die zegt ik wil wonen en werken combineren. Die boven gaat wonen en dit uitzicht heeft. Nee, daarom. En dat is onder eigenlijk onbetaalbaar, zijn winkel draait. Ja, precies. Ja, mooi. Ja, hier ook voor huur. Ja, zij is er ook. Hoi, ik ben Roel. Hoi, wat je daarna? We zijn met Heem en Heerlen zijn we onderweg. En we zijn op de Akerstraat eigenlijk een kijkje achter de schermen te doen. Je hebt een spiksplinternieuwe zaak. Ja, klopt. Ja, je ruikt de verf nog een beetje, hè? Ja, dat klopt. Ja. En je moet nog open gaan als we zijn in het filmen. Ja, maar als klopt. het uitgezonden wordt, dan ben je net en fris open. Dus wat Ja, dat 2 betreft, dagjes dan, ja. dan kunnen de mensen dus gewoon komen. Klopt. En, ja, misschien een beetje het verhaal. Waar zijn we terechtgekomen? Je staat nu binnen bij The Quiet. En dat is een soort van concept store met een kleine koffiecorner erbij. Oké. Niet heel fancy Starbucks vibes verwachten. Het is gewoon lekker een espressootje, een cappuccinootje. Ja. En je kunt hier lekker gaan zitten met een klein gebakje en tegelijkertijd ook shoppen. Ja. En maar dit is heel diep, hè? Ja, klopt. Ik ben net geschrokken van hoe diep tot hoe ver het pand doorgaat. Ja, dat zie je van de buitengevel eigenlijk Ja, volgens niet. mij van voor tot achter is het 30 meter. Dus ik kom wel aan mijn stappen zo. Dus iedereen moet gewoon komen kijken en het zelf ervaren. Sowieso, ja 100%. Ja. En hoe ben je aan de naam gekomen, The Quiet? Ik ben zelf een introvert, wat dat je betreft. bent een beetje quiet. Ik ben een vrij kalme, rustige, stille meid op het algemeen. Dus The Quiet is eigenlijk ontstaan tijdens een schoolopdracht vroeger. Ja. En dan moest ik mezelf presenteren op een vierkante meter. En daar is het concept The Quiet uitgekomen. Wat leuk. En ik dacht, ik ga het gewoon doorpakken, want dit is gewoon allemaal van mij. Ik heb alles zelf gedaan, van het plafond tot vloer geverfd. Dus, My God. Dus ik... Je bent een multitalent. Ja, ik kan van alles wel een beetje, laat ik het zo zeggen. En even de handvraag. Kom je ook nog uit Heerlen? Nee, uit het Heuvelland. Helemaal uit het Heuvelland? Ik woon nog in Gulpen, maar ik ga 20 januari wel verhuizen naar Heerlen. Nou dan alvast van harte welkom. En veel succes. Dat komt heel goed. Dankjewel. Ja, Guus, de Stadsherberg 1722, herberg Bijsmans.
Moet ik nog meer zeggen? Eigenlijk niet, denk ik. Volgens mij niet, nee. Nee, we zijn binnen en het is duidelijk dat er een hoop gebeuren moet. Maar van de andere kant is het ook duidelijk dat hier heel veel kansen liggen. Heel veel potentie, ja zeker. Hoe gaaf zou het zijn dat, we hebben de buitenkant al in oude luister hersteld, maar dat Bijsmans ook in oude luister hersteld kan worden. Ja. Wat ik me heel goed kan voorstellen dat je daar aan de voorzijde bij de bar dat oude bruine kroeg-idee behoudt. Ja. En gaat borrelen en dat je vanuit daar gedurende de dag passeert richting de avond naar achter gezogen wordt. En dat hier lekker kan eten. Met hier een mooie grote open keuken. En die keuken zat vroeger boven. Ja, we willen eigenlijk het liefst hier nu die keuken hebben. Zodat je ook dan meteen doorgezogen wordt naar buiten toe. Het enorme terras wat hier aan de achterkant zit. Ja. Kijk, je krijgt in de voorzijde natuurlijk nog dat oude terrasje terug. Die 2 parkeervakken die daar liggen, die kunnen weer als terras worden ingezet. Ja, uiteraard moeten met de gemeente geregeld worden, maar dat lukt wel. De binnenkant en niet de buitenkant. De sfeer, die was hier en niet voor op de stoep. Exact. Maar dus voor krijg je mensen binnen en als je ze binnen hebt, krijg je ze ook naar achter toe. Ja. Daar ben ik echt van overtuigd. Maar wanneer denk jij dat wij gaan meemaken als Heerlenaren en Parkstedelingen en de rest van de wereld dat we weer een glaasje bier kunnen drinken bij Bijsmans? Ik hoop voor jou heel snel. Hoe bedoel je? Dat ik wat ouder ben. Kan we niet aan de indruk onttrekken dat jij hier vroeger ook graag kwam. Ja, nee, alle gekken op een stokje. Ik hoop voor iedereen die heel een warm hart toedraagt dat dit snel gaat gebeuren. Ja. We zijn constant in gesprek met mensen, maar we hebben nu wel iemand in het vizier waarvan ik denk, dat is echt een goede partij. Daar zouden we graag de diepte mee in willen. Nou, dat willen zij ook. Maar het gaat uiteindelijk ook altijd een beetje om het geld. Dus dat zijn we nu aan het onderzoeken. Mm-hmm. Maar als ik net zie, het ene leuke bedrijf naar het andere leuke bedrijf. Dan zullen vast en zeker meer mensen door naar Heerlen komen. En als er meer mensen zijn, dan ontstaat weer meer bedrijvigheid. Dan zou het toch ook weer allemaal goed moeten komen. Ja, dat denken we wel. Hè. Er stond laatst ook een artikel over in de krant. Als alles leeg staat, dan ga je ideeën bedenken. En toen hadden wij zoiets van, we vullen Bijsmans en de rest volgt vanzelf. Ja. Het is eigenlijk andersom. Maar laat die kandidaat maar komen. We zijn op zoek naar iemand die echt zijn tanden erin wil zetten. Echt zijn schouders eronder. En dat doet de eigenaar ook wel een stukje mee. Daar ben ik echt van overtuigd. En dan gaan de luiken niet alleen vandaag open, maar elke dag weer. Juist. En dat is belangrijk. En eigenlijk wil ik naar de volgende 300 jaar. Eigenlijk nog een beetje nostalgie. Ik wil toch nog even aan de bar van Bijsmans gaan staan. Want nu kan het weer even. Ja, we hebben weinig licht, maar ik weet niet of het gaat. Maar kom maar mee, dan laat ik je dat nog even zien. Nee, maar dat gevoel, dat wil ik toch weer een klein beetje terug als het kan.